Hey, het is ik en ik heb deze week gewoon alles gedaan dat ik dacht dat het niet ging kunnen. Ik ben maandag naar de fitness geweest. Wauw, dat is al 1 prestatie. Prestatie nummer 2, ik ben hier gewoon 2 keer in 1 week. Prestatie nummer 3, ik heb dat gewoon maandag gevlogd en dinsdag stond dat gewoon al online. Wauw. Oké, we zijn nu donderdag, dus ik ben hier nu voor de 2e keer. En vandaag ben ik niet alleen, vandaag gaat met Drusilla. Oké, even tussendoor, hoe in this again. Mijn suiker staat namelijk low. Ik heb echt heel de dag bijna in het rood staan. Trouwens moesten er andere diabeten hier naar kijken. Ik weet niet als jullie dokter jullie dat gezegd heeft of niet, maar als je gaat sporten, cola is dan niet goed. Het is veel beter dat je Aquarius neemt. Het zit daar ongeveer evenveel suiker in en dat is gewoon veel beter voor te sporten. She just got her new wig. Oh my god. She got it from Brussels. She's looking fine as hell. Ik ben verkeerd aan de deur aan het trekken, maar oh my god girl. Your new wig is so pretty. Thank you. Oh my god. Is dat de eerste keer dat je trouwens in de vlog komt van mij? Nee. Nee? Nee. Waar zijn je nog heen gekomen? Van mijn busy. Of course! Ja, als jullie dan nog weten, de video waar ik Busy West Vlaams heb geleerd, die staat in de beschrijving en daar komt ze ook in voor. Oké, wij zijn er klaar voor. Let's do this. Let's do this. En vandaag heb ik, omdat Drusilla zei van, pak je je handdoek niet mee naar daar, dacht ik van, dat is eigenlijk wel een goed idee. What the fuck, was dat de vorige keer vergeten? Ik stond daar zo echt zo. Hey, vandaag ben ik gewoon preparé as fuck. Oké, leg ik eruit wat hij gaat doen. Ik ga voor de armen. De armen en de tatjes. De Pingo Wings. Anti-Pingo Wing gang. Ga ik ook doen. Oké, ik ga terug dit toestel doen voor de rug. Ik vond dat wel tof en dat kon ik precies nog aan. Voor de buikspieren, omdat ik dat wel belangrijk vind. Ik heb er nog niks voor gedaan, omdat ik gewoon niet weet hoe dan die toestel werkt. Nee, kilo. Oké, kijk, dit is mijn doel. Binnen 3 maanden wil ik mezelf kunnen op... Wow, Ire! Ik heb meer dan ik weet. Ik kan er niet eens aan.
We zijn potten dood. Ja. We zijn gedoucht. Ik heb meer gedaan en langer dan maandag. Vonden jullie deze video interessanter dan de vorige? Laat het weten wat je goed vond, wat je meer wilt zien. Laat alles gewoon weten. Stuur mij privéberichtjes of zet het in de comments. Jullie mogen vrij zijn van jullie mening. Zeg het gewoon alsjeblieft op een beleefde manier. Want zoals je weet ben ik nog altijd een beginner. Maar ik ben wel heel trots op mezelf. Ik heb veel meer gedaan dan vorige week. Die Ladykiller is ook gelukt. Ben jij tevreden van wat je gedaan hebt? Ja, het is beginner. Het kan als dan beter. He. Voordat jullie zagen, ze heeft dus geen make-up aan. Dat zijn zo one by one lashes. Ja. Dus voordat er iemand zegt, ja, nu met de make-up naar de fitness. Nee, ze heeft gewoon zo'n mooie huid. Moet ik meer zo'n vlogs maken? Ja of nee? Want dat zijn nu 2 fitness vlogs in 1 keer. Ik weet niet of dat leuk is of niet. Laat mij dat ook weten. Als het leuk is, doe ik het nog. Eigenlijk wil ik nu gewoon zo even daarmee ik kan niet zeggen stoppen, maar dan minder doen. En dan gewoon binnen een tijdje, zodat je zo gezien hebt van wow. Van dat naar dat. Van als ik nu zo doe, ga je niet zoveel progress zien. Ga je mij niet zoveel zien veranderen in alle vlogs. Maar als ik nu even stop en dan binnen een maandje of zo terug een keer een fitnessvlog maak, ga je echt wel het verschil zien. Denk ik en hoop ik. Dus laat het weten hoe dat ik het moet doen, wat dat moet doen. En ik ga het hierbij laten. Ik wil jullie zeker bedanken voor het kijken. Ik wil Drusilla zeker bedanken voor mee te komen. Dikke zoen. Drusilla gaat nog heel veel meekomen, want we hebben samen een abonnementje. Dus totdat we er weer zien. Met of zonder Drusilla. Dankjewel, Bootje. Geen probleem, heel graag gedaan. De linkjes staan hieronder. Drusilla haar Instagram staat hier ook onder. Voor moest je het wil. You never know. She's still single though. Dus ja. Doei!